Ook nog wat leuk, Ødegaard. Ja, fantastisch. Wereldspeler. Die kwam en toen dachten we, is die eigenlijk wel zo goed? Want wij hoorden dat het zo'n groot talent was, hè, Real Madrid. Ja. Maar in de loop van de tijd laat hij het wel zien. Ja. Even die Nog wel iets meer beweging, rendement, René, hè? even voor jou. Ja, het is altijd jammer, hè, zo'n ventje. Kijk, het is natuurlijk ook geen rechtsbuiten. Nee. En die loopt daar ook maar een beetje versuft en verdwaald daar op die plek. Ja, die moet veel aan de bal zijn op Ja, middenveld. tuurlijk Maar wel. wil je het zien of zeg je nou laat lekker Nee, zitten dat ik moment? wil het wel, Ja, ik wil even nog een paar hoogtepuntjes van het tuurlijk, weekend. Even tuurlijk. de pareltjes van deze Eredivisie die ze nu dan er even eruit kan pikken. Hoppa. Ja, lekkere beweging. Maar Nu had hij wel moeten trekken. Want hij kon er nooit in daar. Nee, dat was onmogelijk. maar tegelijkertijd kun je niet super enthousiast worden over Heerenveen, hè? Dat houdt niet vol. Nee, maar ze hebben wel altijd 2, 3 spelertjes. Die Senelli. Ja. En dan heb je nog zo'n jongen uit Friesland. Zo'n blonde Flap. jongen. Die Flap. Ja, Flap. Daar heb je Die jongen hem. met die grote oren, ja.